Nou Joost, we gaan maar beginnen, dacht ik zo niet. Ja. Nou, weet ik wat te doen. Nou, ik ben Robert van der Werf uit Snits en ik ben werkzaam als klokkenmaker. En ik restaureer, repareer en onderhoud torenuurwerken ook met name. En hier zijn we in de Waag in Makkum. En daar staat een prachtig mooi uurwerk uit 1650. En het is nog ouder dan het gebouw zelf. En hier doe ik jaarlijks onderhoud aan. De klok hier die loopt het voor of achter, dus niet op tijd. En nou dacht mijn vader dat het ligt aan de gewichten. Dat die iets te zwaar zijn. Dus we hebben even gewicht eraf gehaald. En nu hebben we hem weer op tijd hopen gezet. En dan hopen dat het op tijd blijft. Deze klok houdt het al aardig wat eeuwen vol. Ja, en dat is ook het fijne, want Friesland heeft nogal wat van deze torenuurwerken, omdat Friesen zijn zuinig. Dat is niet van vervangen en we plaatsen een nieuw uurwerk. Nee, het is we behouden het uurwerk. We houden dat in de oude stijl, in de oude historie. En zo heeft Friesland dus nog aardig wat torenuurwerken in deze hoek van Nederland. Nou, ik me zo weet. Ja, dan kan ik het gewicht ook vasthouden. Dat is niet ideaal voor mij. Wil je iets meer ruimte geven of zo? Ja. Zo, het is nog heet hoor. Ja, prachtig. Kijk, mooi zo. Keurig. Dat is een hele eer om dat te doen. Hè? Net zoals mijn vader liep ik al in de Waterpoort als klein jongetje om de klok daar te verzetten en bij te houden. En nu loop ik met mijn zoon samen. Kiest vaak maar in heid maai. Sowieso eigenlijk alle zomer-windtijdverzettingen wel. En af en toe van die grote klussen in kerkuurwerken en zo en torenuurwerken, dan kan hij het soms niet alleen. Ja, zet maar aan! Dan help ik hem even een handje. Gaat het goed daar, Joost? Ja. Nog een halve meter. Ja, schakelt uit. Wat vies van deze klok? Ja, wel mooi, maar het zegt me niet heel veel. Ik vind het wel leuk, technisch, maar ja, mooi oud en mooi dat het er allemaal nog in staat is. Maar voor zelf, het maakt me niet warm of koud. Toch heeft net het hele gevuur wat in paken en Nee. in heid wat betreft Dat heb ik helaas niet klokkenmaitje. geërfd. Nee. Hoe ken dat? Ja, weet ik niet. Ja, technische zit er wel in, maar het klokken, dat is me dan toch iets te ouderwets, denk ik. Het gaat toch met de tijd mee. Dus daar wist letterlijk geen klokkenmakker? Ik denk het niet. Als ik hiermee bezig ben, verlies ik gewoon de tijd. Dan kijk ik niet op een uurtje of dat ik even een pauze moet zijn. Dan verlies ik gewoon de tijd zelf. Dan ben ik bezig en dan ga ik maar door en dan ga ik net zo lang door totdat het klaar is. Nou, gelukkig houdt de klokje dan wel bij de tiert. Ja, gelukkig wel.